Dus je hebt eerst de staven, dan de bokalen, dan de zwaarden en daarna de munten. Dat is altijd zoals het is. Zoals het geleerd is, laat ik zo zeggen. Nou, die gaat weg. En we gaan beginnen met de zwaardenreeks. Ja, de zwaardenreeks. Dat is altijd wel heftig. In die zin, conflicten. Heel veel conflicten. Dingen uitzoeken, dingen regelen, dingen echt even doorheen gaan. Zwaarden is wel lastig. Zwaarden betekent lucht. Nou, hoe kan je dat onthouden? Dat je met je zwaard in de lucht bezig bent, zeg maar. Laten we het zomaar even onthouden. Dus zwaarden is lucht. Waar staat die voor? Nou ja, die staat, zwaarden staat, ik zal even zo doen. Want eigenlijk staan deze kaarten er allemaal wel voor. Vaak. Nou ja, verstandelijk, hè? Dus het echt je verstand, dat voert hier de boventoon. Om het maar eens te zeggen. Naar buiten toe gericht. Nou, niet zoals de staven en de bokalen naar binnen toe gericht. Dus deze reeks, de staven en deze reeks, de bokalen, dat betekent dat is naar binnen gericht. Dus dan laat je het, dan ben je wel bezig met ideeën. Je gaat ook heel voorzichtig dat zo aan de buitenwereld laten zien. Maar eigenlijk, de zwaarden en de munten, dat is echt het bezig zijn met wat je wil en het echt laten zien. En de zwaarde is dus naar buiten toe gericht. Communicatie, daar staat ook de zwaarde voor. Logica, logisch denken, wiskundig denken. Intelligentie, dat je je richt op anderen. Je richt je op anderen, je gaat je richten op anderen. Handelen, niet lullen maar poetsen, daar hebben we hem weer, Rotterdammer. Knopen doorhakken, dus echt knopen doorhakken, echt dingen doen, echt voor dingen staan. Beslissingen nemen, ja, dat is eigenlijk hetzelfde als knopen doorhakken. Maar beslissingen nemen is gewoon een beslissing nemen. Knopen doorhakken is vaak dat je dingen niet leuk vindt, maar dat toch echt moet doen en ook echt gaat doen. Zelfrespect, trots en kracht. Daar staat hij ook voor. Hij staat ook echt voor problematische situaties waar je uit kunt komen en je komt te ver mee met deze kaarten. Hij betekent ook, even als waarschuwingskaart, ga niet over je grenzen heen. Dus ga niet over je eigen grenzen heen. Voor een ander. Goed, laten we maar beginnen met de aas van de zwaarden. Nou. Deze staat voor duidelijkheid. Dat je alles kan onderzoeken, en alles mag onderzoeken. En analyseren, daar staat hij voor. En neem geen overhaaste beslissing. Dat staat hij ook voor, dus neem geen overhaaste beslissing. Nou, we gaan door naar nummer 2. Nou, je ziet dus een vrouw die eigenlijk een blinddoek om heeft. Een soort vrouwenjustitia lijkt het wel. Maar het is echt, ja, ze is helemaal bedekt. Ze heeft de armen om zich heen geslagen. Ze is best wel een beetje naar binnen gericht op de een of andere manier. En dat klopt ook wel. Want waar staat de kaart voor? Afwachtendheid, gespannen zijn. Wachten op resultaat. Ook weer. En best wel frustraties hebben van het lange wachten. Dus het is alleen maar wachten, wachten, wachten. Dat is dus zwaarde 2. Nou, dit was wel een heftige kaart. En een hart. En hij wordt doorboord door 3 zwaarden. En het regent. Heel hard. Er is geen zonnetje te zien. Heftig, heftige kaart. Hij kan dus ook echt staan, misschien heb je het al in je hoofd, voor liefdesverdriet, voordat het uit is. Bam, het is uit. Daar staat hij echt voor, weet je. Dat kan, dus als je liefdesvraag hebt, hè, natuurlijk. Ligt wel aan je thema. Liefdesverdriet, een gebroken hart. Ja, je ziet het al, die zwaarden zijn er doorheen gespietst. Ja, dan is het hart gebroken, dat is logisch. Je bent gekwetst. Kan ook met anderen met werk te maken hebben of met welk thema je ook wil. Heeft ook te maken met assertiviteit op de een of andere manier.
Stort je hart maar uit, stort je hart, zeg maar wat je allemaal doet en wil en wenst en dat soort dingen. En het heeft ook te maken met dat je je ongenoegen uitbraakt. Dus echt in die zin van, dat je echt zegt van ja, dat en dat en dat, zo en zus. En dat iedereen het maar komt te weten. Dus het heeft wel een aantal verschillende betekenissen. Maar vooral dat verdriet en een gebroken hart en gekwetst zijn. Dus. Nou, kaart nummer 4. Die meneer is aan het rusten. Dus je ziet echt dat hij aan het rusten is. Op een of andere manier. Ja, dat kan je er echt uit zien. Je zit in een soort van kerk misschien. Of hier zie je wat je ook vaak in oude kerken ziet. Van die soort mozaïek. Het zegt ook rust. Nou, dat klopt. Dat hadden we ook al gezien. Lichamelijk en geestelijk opladen. Dus dat heb je wel nodig nu. En al die tumult. En de kaart zegt ook echt, ga rusten. Ga echt rusten. Zwaarden 5. Nou, dat is een strijdveld. Dus een strijdgewoed. Een gevecht. Waar je best wel gehavend uit bent gekomen. Je staat wel recht overeind. Dus je bent er wel echt goed uitgekomen. Maar niet zonder slag of stoot. Nou, deze twee zijn er ook wel goed uitgekomen. Die lopen weg. Maar het heeft, het is niet zomaar gegaan. Het is echt wel een strijd. Dat betekent ook eigenlijk, er is een worsteling. En je moet echt dingen onder ogen gaan zien, want het kan zo niet langer. Het is echt heel belangrijk dat je dingen onder ogen gaat zien. Er wordt een zeer moeilijke opdracht aan je gegeven. Maar natuurlijk alleen maar worden moeilijke opdrachten gegeven aan de beste leerlingen. Om jou echt te helpen. Om jou echt een andere toekomst te gaan geven. Dus die opdracht wordt wel goed. Om jou echt verder te helpen. Misschien denk je, zo zie ik het helemaal niet. Of zo voel ik het helemaal niet. Maar eigenlijk worden alle opdrachten, alle leerdoelen gewoon gegeven. Om jou toch weer dat stapje verder te gaan zetten in het leven. Nou, dus je krijgt geen grip op nieuwe dingen die je uitprobeert. Het is echt wel allemaal op glad ijs. Dus dat geeft een hoop frustratie. En dan is de kaart heeft voor jou de vraag. Wat blokkeert je? Wat blokkeert je? En ga daarmee aan de slag. Dan gaan we over naar kaart nummer 6. Nou, je ziet dus iemand, dit ben je, dat ben jij, dus dat denk ik altijd wel. En dus 2 mensen worden vervoerd, dus hier staan ook allemaal zwaarden in. Dus dat is wel van, wat betekent het? Deze kaart is ietsje onduidelijker. Maar op zich niet echt een hele slechte of vervelende kaart om te zien. Laat ik het zo zeggen. Niet super vrolijk, maar ook niet super vervelend. Een beetje neutraal. Nou, het zegt, de beloning is er na hard werken. Dus er is wel een beloning. Er is ook veiligheid gekomen. En een time-out. Even time-out. Pas op de plaats. Time-out. Dus even rustig worden. En bekijken, bedenken wat je allemaal gedaan hebt. Maar het is wel belangrijk om echt die time-out ook echt te nemen. Om juist weer die nieuwe ideeën op te doen. Dus dat heb je echt nodig. Zwaarden 7. Nou, die kijkt een beetje zo van, ik loop stiekem weg met die zwaarden. Ziet iemand mij? Nee, dan kan ik ze lekker jatten of zo. En dat heb je met die Gilded Reverie ook. Volgens mij wordt deze kaart ook afgebeeld met een soort van dief. Dus kan je even je achterhoofd meenemen. Het staat hier niet echt, een beetje. Maar ik kan wel met een soort dief te maken hebben. Dus dat vind ik, Maar dat vindt Gilded Reverie ook, want die heeft er ook zo'n kaart van gemaakt. Zwaarden 7. De moeizame vooruitgang. Je kan moeilijk vooruit. Ja, logisch, je kijkt naar achteren, dus dan kom je moeilijk vooruit. Zo kan je het ook bekijken.
Het gaat erom, heb geduld. Wat natuurlijk wel heel moeilijk is, maar heel belangrijk. Je hebt het gevoel om door een mijnenveld te lopen. Ja, dat zie je al aan hoe hij loopt. Hè? Zo piep, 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 piep. Heel voorzichtig, heel voorzichtig. Dus je hebt echt het gevoel door een mijnenveld te lopen. Van en op je woorden te moeten letten. En een beetje anders voor te doen dan dat je eigenlijk bent. En waarom zou je dat doen? Maar ja, hoe anders dan gaat de bom ontploffen. Want je loopt door een mijnenveld. Dus gaat die bom ontploffen in je thuissituatie of wat dan ook. Nou, gaat het er ook om van wie kun je vertrouwen? Dus er komt dat woord toch wel weer terug met vertrouwen. Dus wie kun je vertrouwen? Dat is ook wel even een ding om te onthouden, hè? Als de vraag over een persoon gaat of wat dan ook. Dit is zwaarde 7. Dan gaan we door naar zwaarde 8. Nou, je ziet het, helemaal alle zwaarden om zich heen. Helemaal ingeknoopt, om het zo maar te zeggen. En een blinddoek op zelfs. Dus dat ook. En de kaart is ook helemaal grijs. Grijs hier zo. En ja, het is niet echt vrolijk. Sowieso dat je denkt, oké, dit is niet echt een vrolijke kaart. Nou, het zegt het ook, zwaarde 8 is een beproevingsgetal. Dat is wel een pittige beproeving, maar het is wel een beproevingsgetal. Dus er is nog wel een test, laat ik zo zeggen. Dus niet zomaar een beproeving, maar wel een pittige. Ja. Heeft ook te maken met je langzaam opladen voor nieuwe dingen. En dat je ook hebt afgerekend met de dingen die niet goed voor je zijn. Daar heb je ook wel mee afgerekend. En voor de rest, op dit moment kom je niet verder. Nee, dat blijkt wel. Dat kan niet, je bent helemaal ingepakt. En heb een blinddoek voor, dus je komt niet verder. Klopt. Nou, het heeft je veel te veel energie gekost. Heeft je heel veel energie gekost. En nu is de batterij is leeg geraakt. Dus de batterij is leeg. Nou, het is moeilijk voor je om te accepteren dat je nu in deze situatie zit. Dat kan ik begrijpen aan de afbeelding te zien. Dus werk in kleine stapjes, hele kleine stapjes, zoals de Japanners altijd doen en waar ook boeken over zijn. Werken in kleine stapjes aan die onderdrukte emoties. Dus het kan best zijn dat je ook je emoties onderdrukt. Doe dat niet, maar ga werken hoe je dat weer, dat je weer lekker in je vel kan zitten en ook qua emoties. Ja, nou, zwaarde nummer 9. Nou, dat is ook niet echt vrolijkheid ten top. Zwaarde nummer 9. Tenminste, in die zin dat je denkt dat hij aan het huilen is. Heeft te maken met verwerking, deze kaart. Daar heeft hij wel mee te maken. En het heeft ook te maken met de verlossing van opgekropt verdriet. Nou ja, hij is natuurlijk aan het huilen, dus dat opgekropte verdriet komt er ook natuurlijk wel uit. En ook weer van, vind de kracht omdat je weer kan ademen. Dus dit is wel even nodig, die huilbui, om je weer te kunnen ademen. En als je het eruit hebt gegooid, dus dat zegt die kaart, als je het eruit hebt gegooid, dan kun je de zonnige kant van het leven weer zien. Maar het is dus wel echt... Je zit wel echt midden in dat verwerkingsproces. Dus echt wel, het is echt wel dat je echt wel middenin zit, laat ik zo zeggen. Dat zegt ook eigenlijk dat je het echt wel bereikt kan hebben, maar op het moment voel je dat allemaal niet zo. Want je zit wel midden in dat verdriet. Nou, kaart 10 van de zwaarden. Nou, heftig ten top, want een man, hij is helemaal doorspiest met alle 10 de zwaarden. Dus dat is niet een lekker plaatje. Het gaat om de definitieve afrekening. Kan zijn dat je met iemand of iets afrekent waar je niets meer mee te maken wil hebben. Het heeft te maken met jezelf bevrijden van een hele grote last. Dat is kaart nummer 10. Ook weer een afrondingskaart en een afrondingsgetal. En ook weer een kaart wat een overgang heeft naar de munten. Dus het heeft een overgang naar de munten.
Dus dit is kaart nummer 10 van de staven. Nou, daar komen we bij de munten. Materie, geld, dat is de munten. De pentagrammen. Munten vind ik makkelijker. Ja, de munten, pentagrammen, dat is de aarde. Dit is een aardeteken. Mooie kaarten. In het algemeen echt wel te maken met werk en met geld en dat soort dingen. Nou, wat betekent het in het algemeen, de munten? Dus het is het vierde en het laatste element in de kleine arcana. Ik heb nog even natuurlijk de hoefkaarten niet meegerekend. Ik doe het even apart. Maar dit is de laatste in de vierde reeks. Hè. Dus eerst, wat zei ik? Eerst de staven, dan de bokalen en dan de zwaarden en als laatste de munten. Dus dit is de vierde en laatste element. Nou, de planning is gemaakt, beslissingen zijn genomen, emoties zijn verwerkt. Het is een aardse aangelegenheid. Ja, dan is dat wel makkelijk te onthouden. Dus dat is, munten is aarde, want het is een aardse aangelegenheid. En aards en materieel. En geld. Dus dat is misschien wel makkelijk zo om te onthouden. Munten dus. En doorzetten, doorwerken en volharden in het werk. Ja, nou dat is ongeveer wat het aangeeft. Wat ze allemaal aangeven. Dan gaan we nu beginnen met de aas van de munten. Nieuw begin. Nieuw begin, duidelijk. Een nieuwe baan. Nieuwe baan, dus de aas van munten zegt een nieuwe baan. Dat is leuk. Of een nieuwe studie, een nieuw huis, een nieuwe relatie of een nieuwe houding. Dus een nieuwe baan, een nieuwe studie, kan gaan om een nieuw huis, een relatie, een nieuwe relatie of een nieuwe houding. Ligt aan je thema, maar een heel mooie kaart. Dus dat is de aas van de munten. Munten 2. Munten 2. Nou, dat is deze kaart. Je ziet hem balanceren tussen die twee. Je ziet ook het oneindige tekenen. Die zo een beetje die 8 die eigenlijk horizontaal ligt in plaats van verticaal. Dus die is zo, dat oneindige teken gaat zo. Ja, dat zie je hier ook op. Hij is echt wel aan het balanceren. Dat zie je ook. Op zijn ene voet staat hij zo. Lukt het allemaal? Nou, dat heeft dus te maken met een prettige voorbereiding. Geduld. Geduld is een schone zaak. Alle tweeën qua getal. Die staan voor in de kleine arcana, die staan voor wachten. Wachten. Dus deze ook weer staat voor wachten. En daardoor bereid je goed voor, zegt deze kaart. Bereid je goed voor op wat er gaat komen. Dan hebben we kaart nummer 3. Nou, je ziet dus al een beetje mensen zo bij elkaar. Priesters en weet ik veel wat. Zie je allemaal bij elkaar staan. Ze zijn bezig met het produceren van een meesterwerk. Dus door met elkaar te praten, door het met elkaar te hebben, zijn ze eigenlijk bezig om echt een meesterwerk te produceren. Het komt ook in drieën. 3 is al een 3-eenheid, is ook een heilig getal, best wel. Dus daar komt het ook voor. Het staat ook voor beloning en een uitdagende kans die je gaat krijgen. De kaart heeft natuurlijk te maken met werk, maar heel veel kaarten met de munten hebben te maken met werk. Dus dat is ongeveer heel in het kort wat het betekent. Kaart nummer 4 van de munten. Nou, je bent op zoek naar zekerheid. Je gedraagt je wel wat krampachtig, want die heb je onder je voeten. Zo van, ik laat ze niet meer los. Deze op je hoofd, van en deze in je armen, maar dan helemaal je armen zo eromheen geslagen van, ik laat het niet meer los. Dus je gedraagt je wel wat krampachtig. Dus je denkt van, kan ik dit allemaal wel behouden? Voorzichtigheid, zeg maar.
Nou, dan kaart nummer 5. Dat is ook niet echt een hele, dat is niet een hele mooie kaart. Doe maar denken aan het meisje met de zwavelstokjes. Dus ja, je ziet het al, dus niet echt vrolijk en een beetje ellende als je het zo ziet. Nou ja, dan kan je er ook van uitgaan dat het niet heel erg vrolijk is, maar wel weer leermomenten geeft. Nou, het opgeven van zekerheden, daar staat hij voor. Maak je los van de macht die materie over je heeft. Dus als je te veel met materie bezig bent, maak je daar los van. Je bent een aantal zekerheden kwijt. Dat staat hier ook voor. Dus je bent een aantal zekerheden kwijt. En je hebt er vrijheid voor in de plaats gekregen, dat wel. Hulp is onderweg, daar staat de kaart ook voor. Het staat ook voor financiële problemen. Dat is alweer minder. Dus de kaart staat ook voor financiële problemen. Verlies van een geliefde, bezit of werk, maar dan verlies in die zin dat het uitgaat, zeg maar. Het kan ook staan voor dat je echt super moe bent voor wat er allemaal gebeurd is. En dat je echt zo moe bent dat je, dat je echt wel wil uitrusten. Er staat ook voor eenzaam voelen. Dus hij heeft heel veel betekenis. Eenzaam voelen. En de eindjes aan elkaar moeten knopen. Het is al met al best wel een kaart voor wat moeilijk is. Er staat dus wel voor hulp onderweg. De hulp onderweg is. Maar ja, het zijn wel dingen. De meeste staan wel echt wel voor financiële problemen. Dat is ook wel een ding. Hè? Je eenzaam voelen. Dus het ligt natuurlijk weer aan je thema. Maar het is op zich wel een duidelijke kaart. Gaan we verder met kaart nummer 6 van de munten. Nou, je ziet het. Ja? Hij geeft een bedelaar te eten of hij geeft mensen te eten. Zo van ik ben rijk. Ja? Nou, er staat ook voor vrijgevigheid. Staat er ook voor hard werken wordt beloond. En geven, krijgen, steunen en steun krijgen. Dat is heel mooi. Staat ook voor. Dat is apart, maar het staat ook voor dominantie of juist onderdanig zijn. Dus het ligt ook weer aan je vraagstelling. Maar hou het in de gaten. Dat mocht het meer op liefdesgebied zijn of op rationeel gebied of vriendschapgebied. Dus dat het ook met dominantie of onderdanigheid te maken kan hebben. Hij kan ook staan voor een mentor. Dat is wel weer heel leuk. Dus dat was kaart nummer 6 van de munten. Nou, munten nummer 7. Lees je al. Nou, leuke kaart. Hij staat er wel een beetje bij van uitrusten. Uitrusten. Wat is er allemaal aan de hand? En daar ga ik even op in. Want op zich, hij is een hele mooie kaart. Maar hij staat er wel bij van, weet je wel. Dus daar ga ik even naar kijken. Het klopt ook wel met wat ik nu zeg. Beloningen die zijn tegengevallen. Kijk. Hij staat er zo bij van, is dit alles? Is dit alles? Liedje van Doe maar. Toevallig van de week gezien, een reportage over Doe maar. Maar ja, daar staat hij wel voor. Dus aarzel niet en ga door. Het heeft ook te maken met toewijding en hard werken wordt beloond. Daar heeft hij mee te maken. Nou, dus dat is een ding, hè? Dus de beloningen zijn tegengevallen. Maar aarzel niet en ga door. Dat zegt de kaart wel. Want de toewijding en hard werken wordt beloond. Maar heb wel wat geduld betreft het oogsten van het geld. Want dat zie je, want wordt nog niet, dus één dingetje gevallen. Maar de rest is nog niet rijp, om het zo maar te zeggen. Als je het hebt over bloemen of wat dan ook. Dus eentje is al gevallen, die was wel rijp, maar de rest is nog niet rijp. Dus heb wat geduld wat betreft het oogsten. Het gaat er wel om dat je een mijlpaal gaat bereiken. Of kunt gaan bereiken. Nummer 8 van de munten. Nou, zie hem eens lekker bezig zijn. Of hard bezig zijn met zijn werk. Echt hard bezig. Een nieuwe baan, daar staat hij voor.
Nieuwe opdracht, nieuw. Promotie staat hiervoor. Het bekwamen in je vak, van wat kan je allemaal en dat je er ook echt cursussen voor gaat volgen of dingen gaat doen, raad vragen aan anderen of een opleiding of nou, wat dan ook om je vak te bekwamen, om hoger op te komen of in ieder geval veel meer te leren van je vak. Goede resultaten behalen met je werk. Dus je bent echt wel lekker bezig in het werk. Er is ook een vrolijk plaatje, niks meer aan de hand. Hij is lekker bezig, je ziet hij is aan het bijtelen. En hij bijtelt de nieuwe munten erin. Pentagram. Nummer 9. Een dame met een valk. Met een soort iets om zijn hoofd heen, zeg maar. Dat doen ze natuurlijk altijd. Hebben ze een dingetje op. En, waarom ze doen, weet ik niet. Misschien dat een van jullie het weet. Waarom ze dat doen met die valken. Nou, in ieder geval een vrolijk plaatje. Lekker relaxed allemaal. Het staat ook voor mooie dingen. Onverwacht succes staat het voor. Prestatie is boven verwachting. Je prestatie is boven verwachting. Stap voor stap bereik je iets. En waardering voor wat je hebt. En ook dat je dat krijgt. En alles gaat tactvol en diplomatiek. Nou, mooie kaart, super mooie kaart. De laatste van de munten. Dat is munten 10. Nou, op zich ook wel een leuke kaart. Hondjes erbij, kindje erbij. Een oudere man die zit daar zo een beetje voor zich uit te staren met zijn hondjes. En die twee zijn lekker aan het kletsen. Nou, waar staat hij voor? Winst. Resultaten die verdiend zijn. Hij staat ook voor familiezaken, dus dat kan je wel hier dan een beetje aan zien. Een erfenis, daar kan hij ook voor staan. Genieten van zakelijk succes. Dus je bent wel lekker aan het genieten van zakelijk succes. En het ultieme materiële succes. Ik kan niks anders zeggen. Dit is een hele mooie afsluiter. Ik heb deze steen, dus de Golden Healer, dat wil ik nog even zeggen. Dat heb ik voor mijn verjaardag gekregen. Ik ben 17 juli jarig geweest. En die voelt echt zo fijn, alsof hij ook een energie, als je hem zo in je hand houdt. Hij voelt sowieso heel fijn als steen. Maar als je hem zo in je hand houdt, dan voelt hij echt super fijn aan. Ik ga er ook even induiken wat hij allemaal betekent. Volgens mij heelt hij natuurlijk, Golden Healer. Maar ook dat hij bijvoorbeeld giftige dingen kan ontgiften. En dat hij energieën ook weg kan halen, zeg maar, die je niet meer nodig hebt. Dus echt een healersteen. Dus super leuk. Nou, dat was die dan. Dat was even terzijde. Maar mooi geëindigd met kaart nummer 10 van de munten. Dus ik heb ze nu allemaal gehad. Ik zal ze nog even allemaal laten zien. Dus je begint met de staven. Dat is deze. Dan ga je verder met de bokalen. Dat is deze. Nou, staven was vuur, hè? Want staven kan je in het vuur steken. Bokalen, dat is water. En dan ga je verder met de zwaarden. En de zwaarden, dat is lucht. Want met de zwaarden kon je in de lucht steken. Zo onthoud ik het dan. En als laatste heb je de munten. Dat is deze. Ja, dat is materie, munten, geld, materie, dus aards, dus aarde. Dat is waar je het zo kan aan onthouden. Dit zijn dus de 40 kaarten. Ik heb ze nu allemaal besproken. En ik zie dat ik daar meer dan een uur mee bezig ben geweest. Dus langer dan verwacht. Dus ik ga ze in tweeën splitsen. Dus eerst komen de staven aan de beurt en de bokalen. Dat gaat de eerste video worden. En de tweede video komen de zwaarden aan de beurt en de munten. Dus zo gaat het komen. En dat is voor jou ook wel makkelijker, anders dan heb je zo'n brei aan informatie. Dus als je 30 minuten kijkt, is dat, kan je de hersenen dat veel beter opslaan. En dan kan je daarna gewoon weer 30 minuten kijken voor die andere. Dus ze komen echt allemaal aan bod.
leg ze even zo neer. Dus eerst de staven, dan de bokalen, staven, bokalen, zwaarden, munten. Dus dat zijn ze. Nou, ik vind het leuk dat je hebt gekeken en ik zou zeggen tot de volgende video.